Nou, buur. Indoor skydive. Ja. Hallo, hallo. Hey, Oh, ja. Oké. Hij is open. Juist. Ajeto. buurman, klaar? Zet maar aan, buur. Oké, daar gaan we. Erop. Zo. Harder. Ja. Oké. Zo. Buurman, leef je nog? Hey, buur. Ja, hier, buurman. Buurman, moet je kijken. Wow, buur. Wow, buur. Buurman. Buurman. Oeh. Wow, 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 wow. Wow, buurman. Wow, moet je kijken. Jeetje. Nou, binnenkort vliegen we naar jouw theater. Ajeto!